Heilige Maria. Jozef. Alles ging ik hier van boven. We're all going on a summer holiday. No more working for a week or two. Wij hebben de beste vlaaien van Ceres en van Door. Fijn, want ik heb nog wel trek. Waar staan ze? Wat hebt u allemaal? Nou, we hebben Rees de vlaai. We hebben Appelikouwe vlaai. Grummele vlaai. Kroesele vlaai. Ja, jullie kunnen je zo direct begaaien in de vlaaien. Ja, ruimte en fruit. Viers van het land. Zo, ja, zien we dan. Johnny, moet dicht die bestelling van de jeugdherberg maar even verdigen. Zeker, meneer Lemke. Zeuren, Willy. Niet keumen, Johnny. Maar... Aanpakken! Wat krijgen we dan nu? Stoppen kijken. Stomme boer. Stomgeet. Voor zijn lui van kaliber. Voor komen niet op dat soort plaatsen. Hoe lui half nooks te bijlopen. Zie ik je nog? Ik ben nog de hele zomer in de jeugdherberg tussen de meiden. Ik ben nog de hele zomer met de ker onderweg. Tussen de Moos en het Poor. Mijn vrouw nu begonnen, ze een artiest. Dat meisje toch niet? Jazeker, als ik naar het huisje ben geweest, dan gaat ze dan nou wel eens even verloren. En dan komt ze terug en dan zegt ze, welke artiest heb ik dat nu weer gemaakt? Twee dingen. Daar heb je stemmen en daar heb je de voice en daar heb je os. Signora Delia, buongiorno tutti. Signora Nelia, ik heb een klein ongeluk gehad, maar dat was een piccolo. Och, wel, wie was zich maar aan een piccolo. Hey, hallo, lekker stuk. Hoe heb ik dich nu toch ieder gezien? Zeg, gewoon ik dan maar gelijk even... Sorry, ik hou je niet gezien. Signora, de thee. Stupido. Nee, Johnny. Virginie, wat is het nu? Virginie, nu laat los. Virginie, zij oel met de flauwe keul. Nu laat los. Wat is Virginie, dit? Niet een handvol, maar een landvol. Virginie, nu laat los. En laat los. Willy. Oh, nu ken je mijn naam wel weer. Dan zal ik je een blijvende herinnering geven. Zo, die is riep voor de worteleraad. Je weet dat steeg daaronder zo stevig was. Maar Virginie, het is op mijn boek. Oh nee, ook dat nog. Iemand in de thee? Het is een zeer gewichtige missie hier. Topsecreet. Ja, dat is het topsecreet. Dus als ik zeg tassen, dan zal ik maar passen. Huur ik van dich kool, gedroeg ik mich volwassen. Tassen, Koppen, schuppen, schoppen, als ik je maar versta. herzichtig maar verstaan. Maar ik heb liever privéles. Ja? Van wie dan? Van jou. De bist niet naar het vuurwerk ontloren op oudejaarsavond. Die zitten zich daar af te lekken. En ook nog ongegeneerd, maar dat kent toch niet? Wir zijn de rappe Ronnies. Laat me graaien, je komt boeteremung zeker. Nee. Nee, het zijn jettere. Een espresso. Een dubbele espresso. Een macchiato. Een mak. Ach, Jimmy. Ik hou het me zo anders voorgesteld. Ik ben een koningin zonder koning. Ik hou me ook anders voorgesteld. Wat moet ik nu? Misschien moet ze eens een andere koning gaan zoeken. En oma
zal ik den nu nog vinden dan? Dex, als dat kort op is, dat ze zelf mens. Vuur sloen hier binnenkort een plakkaat op de deur, hoe opstaat, gesloten, voor eeuwig en altijd. En die haasjes, die zitten voor in een vierwogen terug naar Holland. En dich kent dan ook in een knapzak pakken. Mevrouw Netteke, wat is met u? Je zit zo groen wie poer. Het is gedoe. Jo, zeker is het gedoe. De Vlaas is leeg. Buongiorno. Tutti. Mijn keuken is veranderd in een slootveld. Het is juist Waterloo. Water? No, aqua. Latte. Oh, schijt toch goed met die latte van. Je kan ondertussen aan een noodwinkel beginnen. En met dat ijsgedeuns is het nu ook gedoen. Finito! Mamma mia. Ik heb jou zo wel in de smees, hoor. Je kunt zo met je derrière waggelen en wiebelen. En die jongens voor de gek houden. Dat zijn maar simpele zielen. Maar ik laat me niet besodemieteren. En als jij soms denkt dat je een van ons kunt worden, dan heb je het vijs wis. U weet niet waar u het over heeft? Johnny houdt van mij. Ik heb met mijn eigen ogen gezien hoe jullie je stonden af te lekken bij de jeugdherberg hier. Was jij dat, Willy? Ja, sorry tot net. Dat waren Johnny en ik. Heeft u ons bespioneerd? Hoe durft u? Hoe durf jij? Dit is een ordentelijk dorp. We zitten hier niet te wachten op viezigheid en vuiligheid. En dat hitse gedeuns, dat heeft niks met liefde te maken. Ik weet niet wat u tegen mij heeft. Niks, want je bent ook niks. Ik heb verlangen, ik droom zo vaak. Eens lacht het geluk mij toe. Ik heb verlangen, dat is mijn baak. Ik weet alleen niet hoe. Als ik die plaats eens wist, dan ga ik daar stiekem heen. Als ik weet waar dat is, dan ben ik niet meer alleen. Op een plaats in dit land begint mijn liefdesavontuur. Op een plaats, op een dag. Op een uur. Snoep voor groot en klein moet u bij Trineke zijn. En zijn die tanden daarna rot, dan lag dan dat sprong zich kapot. You down in Louisiana, close to New Orleans. You're back up in the woods among the evergreens. Through the log cabin made of earth and wood. Live a country boy named Johnny B. Good. Never ever learned to read or write so well, but he could play the guitar just like a ring in the bell. Go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, go, Johnny B. Good. Je wordt bekend in Gaans, Limburg. Je zal niet gewoon over straat kunnen lopen. En je zal ook niet gewoon ergens buiten kunnen gaan zitten. Niet bij boete zitten. Och, du zien vuur het haasje. Nee, voorzien de Sjaak. Nee, ik ben Jacques. Nee, die wist te zijn. Ja, dat ben ik ook. Wat is het voor? Blijven vuur altijd bijeen? Een leven lang, die Kom hier, mijn liefde. die haasje. Hou mij vast, hou den arm om mij, want schat, ik
Hou mij vast, altijd